BNP Paribas Fortis stelt voor. In zekere zin ga je de filmmaker van het korte werk herkennen, maar aan de andere kant ook misschien totaal niet. Ik denk dat het gewoon iets helemaal anders is om een lange film te maken dan een korte film. Dat hebben de voorbije jaren voor mij alleen maar bewezen. Een spanningsboog van 90 minuten is helemaal anders dan 20. En emoties zijn ook anders vertaald in een lange film. Ik denk dat het grootste verschil is dat in mijn kortfilms heb ik altijd op een hele subjectieve manier proberen te werken. Om een beetje de narratieve structuren te gaan onderzoeken. Van wat beeld kan doen, wat geluid kan doen. Om iemand echt in iemand zijn kop bijna claustrofobisch te gaan kruipen. En dat subjectieve is er nog wel, maar niet in een soort van constante stream of consciousness. Het subjectieve zit erin dat we eigenlijk nooit meer weten dan het personage zelf. En dat we gewoon door haar acties, door observaties van haar gedrag, heel traag gaan leren kennen. Maar het is, in die zin is het een film die voor mij veel eenvoudiger is. Misschien een iets narratievere ondergrond ook heeft, waar dan die een grotere puurheid heeft en misschien ook daarom een beetje matuurder is dan mijn kortweg. En met oudere personages ook? Met oudere personages en natuurlijk het mooie aan een langspeelfilm is dat je tijd hebt om echt interrelationeel te gaan werken. Dus dat je echt op verschillende niveaus door interacties van verschillende personages aan je thematieken kunt gaan raken. En daar waar in mijn kortfilms ook altijd heel centraal en één personage heel erg centraal stond en daaruit de wereld echt door zijn of haar bril ging gaan zien. Dus het zijn effectief ouder en meer personages. Maar ik heb nooit het gevoel gehad dat ik gewacht heb of zo. Toen ik mijn wildcard heb gekregen, is er van alle kanten ook van ja, je hebt nu toch al twee kortfilms gemaakt. Nu kun je toch wel zeker, maak nu maar een langspeelfilm. Maar ik heb eigenlijk nooit spijt gehad van die jaren dat er ondertussen zijn voorbijgevlogen, omdat ik ook gewoon niet stil heb gezeten. Ik heb er best lang over gedaan om de taal die dat ik voor mezelf had gevonden te vertalen in een lange vorm. Ik had een beetje het gevoel, ik wou dat gewoon goed doen ofzo. Ik had het gevoel dat ik, het is misschien raar om te zeggen dat ik de vocabulaire wel kende, maar dat ik een stukje nieuwe grammatica moest beginnen zoeken ofzo. En ik wou gewoon dat dat nog altijd heel dicht bij mij bleef en dat ik niet gewoon compromissen ging maken in mijn taal of in een verhaal of plots de regeltjes van Sitfil te gaan toepassen om het gewoon sneller te doen lukken ofzo. Dus ik heb daar best veel tijd voor genomen. Ik heb 3 theaterstukken gemaakt en geschreven en geregisseerd. En ook daardoor heb ik heel veel voor mezelf geleerd, vooral om met acteurs om te gaan. Of hoe anders dat ook soms is in theater, waar acteurs van in het begin heel nauw worden betrokken bij de creatie. En een stuk zelf ook mee het verhaal gaan bepalen en het verhaal leven inblazen. En al die dingen heb ik gewoon tijdens die jaren verzameld en hebben gemaakt wat dan mijn film of mijn scenario nu is geworden. Dus ik heb die 4 jaar met enorm veel nieuwsgierigheid beleefd en mij gevoed met alles dat mij kon helpen. En nu heb ik zoiets van, ja, keihard, klaar. En ik ga dat gewoon doen. En dat had ik 4 jaar geleden gewoon niet. En ik denk dat dat het belangrijkste is. Dat je niet constant toegeeft aan de druk rondom je, want die is best groot als je afstudeert. Maar gewoon ziet van oké, wat wil ik zelf nog leren? Wat is er belangrijk voor mezelf? En ik ben nog geen 30, dus ik denk dat dat best meevalt. Het is natuurlijk niet zo, het is geen een high concept film of zo, waar je zegt van een man pleegt bankoverval met zijn schoonmoeder die niet kan rijden. Dus het is op zich een redelijk eenvoudig verhaal. Dus waar dat veel mee. Ik heb die eenvoud gekozen om juist te kunnen werken met een bijzondere manier van vertellen eerder dan een heel complex verhaal met twisten en plotpoints. Dus de pitch aan zich heeft een grote eenvoud en is misschien niet direct sexy, maar ik ga er wel iets sexy van maken. Dat is mijn bedoeling. Dus ik ben daar wel van bewust en dat is wat dat je leert door het vaak te pitchen, door het misschien op een iets andere manier te pitchen dan dat een heel klassiek gestructureerde film zou gaan doen met heel veel beelden, met heel veel. Ik heb ook meegedaan aan EAVE samen met Savage Film.
waar we heel veel workshops hebben gehad, waar we zelf ook hebben moeten pitchen en dingen aangeleerd hebben gekregen van oké, als je niet in die een meest klassieke structuur zit, wat zijn de tools dat je nog kunt gebruiken? En ik heb een moodfilm gemaakt van 3 minuten vol afbeeldingen en klankband. En dus ik neem gewoon alles wat ik voorhanden heb om ergens ervoor te zorgen dat iedereen weet welke film ik ga maken. En dat lukt tot nu toe. Pitch nou eens. Pitchen, alles in de film gaat over een nogal in zichzelf teruggetrokken vrouw, Alice, die na de dood van haar ex een beetje tegen haar wil gedwongen wordt om voor haar 6-jarig zoontje te zorgen dat ze heeft achtergelaten. Het is echt een karakterstudie, een karaktergedreven film die echt op de huid zit van die vrouw en ja, ik dat probeer begrijpbaar te maken wat een beetje onbegrijpbaar wordt geacht, namelijk die grote evidentie van de onvoorwaardelijkheid tussen een moeder en een kind. Wat als iemand daar fundamenteel niet aan kan voldoen? Wat is daarmee gebeurd en wat gaat er daarmee gebeuren? En die, ja, het is eigenlijk allemaal vertrokken vanuit die gigantische nieuwsgierigheid tegenover dat karakter. En die nieuwsgierigheid die is echt tot op de dag van vandaag nog volledig intact en wordt alleen maar groter. Dus het draait allemaal om Alice. Zij ademt die een film, zij is die een film ook echt. Het is een komedie. Het is een komedie. Nee. Het is een drama, maar ondanks het redelijk heftige onderwerp of de redelijk heftige thematiek, het is geen film die dat u schuddebuikend gaat achterlaten. Maar het is wel een film die wel veel hoop en ook humor in zich heeft en ook ruimte voor tederheid en diep menselijkheid. Dus het gaat niet altijd, het gaat een lach en een traan zijn, hoop ik. En daar ben ik wel trots op, dat ik die balans altijd heb proberen bewaren en dat die er nog altijd in zit. Wie speelt er zo? Piep! Een topactrice. Ja, dat is eigenlijk. Ja, dat is makkelijk gezegd. Watch me. Ja. Alles over de Belgische cinema op cinevox.be.